wens u prettige feestdagen en een gelukkig nieuwjaar. Wij wensen een vrolijk kerstfeest. Wij wensen een vrolijk kerstfeest. Wij wensen een vrolijk kerstfeest en een gelukkig nieuwjaar. Wij wensen iedereen een gelukkig 2014. In dit stelletje voor de deur. Het heeft een glinsterende kleur. Dit stelletje van goud is vast al 1000 jaar oud. Ik pak het voorzichtig op en zeg, jullie krijgen met Kerstmis het stelletje voorbij. Namens groep 5, 6 wensen jullie een gelukkig